De bedrijven van casino-miljonair Wim Bijntema gaan het definitief failliet. De Dokkumer ondernemer had het tegen beroep sinds zijn faillissement inlutsen. Het gaat onder andere om discotheek Kattenbra. En volgens Bijntema is het net slagen om bij alle schuldeisers staan naar koord te komen. Het onderzoek naar de nepbom die op 1 april vond in de greft onder Westersingel in Ljouwt is stopzet. En volgens burgemeester Vet Kronen binnen er op het stuit geen onknopingspunten meer om verder te gaan met het onderzoek. Als er nieuwe ontwikkelings binnen gaat het weer verder. Hitsum krijgt in kwart 128 zinnenpanelen. Door de opbrengsten van de plaatselijke Wiemoenenvereniging krijgen inwoners 30% korting op de paneel. Zowel die vereniging het dorpszaad door zo mogelijk maatje. Het dorpshuis moet zelfs uiteindelijk energie-neutraal worden. Er komt een tweede druk van de Frieske Donald Duck. Aron Vreed kwam er een speciale Friestalige editie van het weekblad uit. De 30.000 exemplaren werden binnen 3 dagen uitverkocht, meldt de AFOK. En daarom worden er nog rust 10.000 van printen. Vannacht wat regn en een temperatuur van zo'n 6 graden. Morgen begint het met een beroende loft en geregeld buien. Later wordt het droog en brengt de zinnen terug. Het wordt als zo'n 13 graden.